beste mama en papa, Lars en Snoefje natuurlijk. Het wordt weer dit jaar en het oude jaar is klaar. Ik zal veel tijd maken voor jullie. Mama, jij was de beste dit jaar, maar spijtig is het jaar voorbij. Nu zal ik het ook eens bij jou doen in 2017. Papa, je was mijn superheld, maar spijtig is het jaar weer voorbij. Ik zal nu jouw superheldin zijn. We zullen er een leuk 2017 van maken, met kaarsen en van alles. Ik zal proberen jullie geen kwaad meer aan te doen en hopelijk jullie mij ook niet. Ik wens jullie een gelukkig nieuwjaar en gelukkig 2017. Van Fran. Sorry Lars dat ik jou vergeten ben.